Nederland gaat over op IBAN. Een langer rekeningnummer voor binnen- en buitenlandse betalingen. Iedereen krijgt hiermee te maken. Ook uw bedrijf en uw klanten. Rabobank helpt u op weg met uw voorbereidingen op IBAN en SEPA. Doe daarom de Rabo SEPA-check. www.rabobank.nl/SEPA-check. Makkelijk over op IBAN. Dat is het idee. Rabobank. Een bank met ideeën. Dames en heren, goedenavond. Vanuit het prachtige Asteria is dit alweer de 8e aflevering van Venray in Bedrijf aan tafel. Ook vandaag ontvang ik aan deze tafel 3 ondernemers die vertellen over hun onderneming en wat hen bezighoudt. Later in het programma gaan we ook weer de lift in om te kijken naar de zogenaamde elevator pitch. Een bedrijf uit Venray krijgt dan de kans om in 1 minuut zijn of haar bedrijf te presenteren aan het Venrayse publiek. En zoals u van ons gewend bent, worden de gasten geïntroduceerd door een bekende Venraynaar. Maar vandaag is het een bekende Holtesenaar. Dat moet ik toch zo zeggen. Het is namelijk Peter Koenen, directeur van bouwbedrijf Koenen in Holthees. Peter, welkom. Je bent directeur van het gelijknamige bouwbedrijf. Waarom is bouwbedrijf Koenen zo'n fantastisch bedrijf? Nou, het is een geweldig bedrijf. Het is gevestigd hier in de regio met een hele staat van dienst. Mijn grootvader is 100 jaar geleden begonnen in 1912. We hebben even nog naar oude documenten gezocht van wanneer het opgericht was. Maar het oudste document wat we hebben kunnen vinden, hebben we gevonden in het museum in Den Bosch. En dat stamt uit 1915. En dat is ook de reden dat we besloten hebben het feest eigenlijk pas in 1915 te gaan vieren. Nou, in 2015. 2015 te gaan vieren, ja. Maar er is onlangs ook al een ander feestje geweest. Want je bent onderscheiden in de orde van Oranje Nassau. Wat gebeurt er dan met een mens als dat je overkomt? Nou, je wordt enorm verrast. Ik zat op de dorpsraadvergadering, had helemaal niks in de gaten. En op een gegeven moment was de burgemeesters, die waren er toch al aanwezig. En die stapten naar voren toe. En op een gegeven moment gaan ze het vertellen over mijn staat van dienst. En op een gegeven moment begin je toch wel een beetje een gevoel te krijgen van, hé, waar gaat dit naartoe? Tot het moment inderdaad dat het de koningin behaagd heeft. Ja, en dan ga je staan en dan zie je je familie en je kennissen en die zich verdekt op hadden gesteld. En nou, dan moet je toch even slikken, ja. Dan moet je even slikken. Ja. Ik durf te wedden dat het publiek vanavond ook nog wel een applaus daarvoor over heeft. Nou, vanavond ben je hier om de gasten te introduceren en ik wil jou dan ook vragen om onze eerste gast waardig aan te kondigen. Ga je gang. Prima. Onze eerste gast aan tafel is interim-directeur van een bedrijf met een culturele kleur. Veel bezoekers trekt hij steeds weer, maar worden het er elke keer meer? En zitten alle Venrayse culturele instellingen samen een toekomstplan te beramen? Vragen te over hebben wij mensen uit Rooi. Want ons theater vinden we bijzonder mooi. Komt er een belangrijke ommezwaai? Het antwoord krijgen we van Fons Bruins van Schouwburg Venray. Welkom. Ja. In het gedicht kwamen al heel wat vragen langs. Ja. We zullen het lijstje eens eventjes doorlopen met u. U bent nu ruim een jaar interim-directeur van de Schouwburg in Venray. Aanvankelijk was het de bedoeling dat u een half jaar aan zou treden. Waarom duurt het zo lang? Omdat er heel wat te onderzoeken was om voor de toekomst van de Schouwburg Venray zeker te stellen. De belangstelling landelijk is gewoon minder. Het is niet alleen in Venray, maar ook landelijk is het minder. 20 tot 25% minder. Daarnaast heeft de gemeente Venray een bezuiniging doorgevoerd. Bij alle culturele instellingen, ook bij ons, 10%. Nou, dan moet je kijken hoe kan ik toch met verminderde inkomsten en verminderde subsidie toch een mooi programma brengen binnen het budget wat ervoor staat. Nou, dan moet je wat verschuivingen maken binnen het gebeuren, binnen de personeelssamenstelling, acquisitie naar het bedrijfsleven, PR-marketing opnieuw onder de loep nemen, horeca onderzoeken. En dat kost iets meer tijd dan aanvankelijk gedacht was.
Ja, u zei al, het zijn zware tijden voor de theaterwereld. Hoe gaat het eigenlijk met de Schouwburg in Venray? Gaat goed. We hebben dus 2 factoren. We hebben onze professionele voorstellingen, dat zijn er 130. Dan 40, 50 amateurvoorstellingen van de Venrayse en andere verenigingen. En daarnaast de sociaal-culturele en maatschappelijke kringen. Bij elkaar zijn 180 activiteiten. Voorjaar waren het wel 80.000, 85.000 bezoekers. Waarvan de professionele voorstelling 36.000. We hebben dit jaar hard aan getrokken, nieuwe methodes gevonden om het onder de aandacht te brengen. En op dit moment zitten we op 1 november zaten we reeds aan 32.000 bezoekers. Ten opzichte van vorig jaar aan het eind van het seizoen 36. Dus dat gaat de goede kant weer op. Ik ga voor 43.000 bezoekers. Dat is, althans mijn begroting is erop gebaseerd. Want een van de dingen die de Schouwburg gedaan heeft dit jaar, een verandering, is een intensieve samenwerking met de Schouwburg de Maaspoort in Venlo. Kunt u daar iets meer over vertellen? De voorgaande directeur, Anne-Christine Liebrand, die voelde zich niet zo helemaal happy meer met het gebeuren. Die teruglopende belangstelling, de bezuinigingen. En toen hebben we gezegd, nou dan ga je de programmering doen. En toen hebben we met Venlo contact opgezocht, die hadden geen programmeur. En er is nu een combinatie gemaakt, zij is nu in dienst getreden van de Schouwburg Venray, de Maaspoort. En is dan 32 uur per week daar werkzaam en dan wordt dan 11 uur gedetacheerd in Venray. Dus dat is een samenwerking die op dat gebied loopt. Verder heb je techniek. Maar levert dat dan ook extra voorstellingen op, andersoortige voorstellingen? Dat geeft het volgende, dat je daardoor een afstemming maakt in de programmering. Dat kunnen allebei wel Joep van het Hek neerzetten, dat doen we ook wel. Dat soort voorstellingen doen we dan samen, die we allebei hebben. Dus daar is nog wat geld te verdienen. Maar er zijn voorstellingen bij, zijn nou, daar hebben we eigenlijk Venlo beter publiek voor, of Venray beter publiek voor. Zo stemmen we dat af. Dus dan krijg je daardoor in Noord-Limburg een breder aanbod uiteindelijk, want je kan andere dingen doen. En de inkoop is daardoor voordeliger, want je gaat naar een impresario toe en zegt, nou, wij kopen samen nu 30 voorstellingen. Wat is de prijs? Wat kun je aan de prijs doen? Dus dat is het voordeel. Daarnaast werken we samen met Weert Roermond, ook in de programmering, om bepaalde acties ook samen te doen. Wat is het belangrijkste doel dat u bereikt heeft het afgelopen jaar? Het belangrijkste doel is inderdaad dat er weer schoen in het theater komt, dat er weer enthousiasme komt om het product onder de aandacht te brengen. En de bezoekersaantallen en dan vertaald in een begroting natuurlijk. Want je kunt wel veel bezoekers in huis hebben. Maar en daar bent u tevreden over dus? Daar ben ik dus tevreden, maar dat wil niet zeggen dat je daardoor je begroting haalt. Dus daar moet er heel wat voor bekijken. En alle kosten plaatsen, en dat is het voordeel van bezuinigingen. Je gaat de inventiviteit, je gaat nog eens kritisch kijken naar alle posten, alle uitgaven stoppen. En die echt nodig is, dan uitgeven. En dat is ook wel een uitdaging om dan toch binnen die begroting toch dat te halen. Ja. Laatste vraag, want Peter Koenen die haalde dat al aan in het gedicht net. Er zijn plannen om in Venray een zogenaamd cultuurhuis te gaan maken. Hè. Dat betekent het aanbod van Schouwburg, Kunstencentrum, de bibliotheek samenbrengen. En als het kan op 1 locatie. Is dat haalbaar, denkt u? We zijn op dit moment onderzoeken. Onze bouwplannen die waren klaar. Dus om de Schouwburg te verbouwen, hè, aan zich. Schouwburg. Met de provincie en de gemeente en wij zelf zouden dat realiseren. We wilden in 2015 hadden we het willen openen. Dat bestaan we 50 jaar. Het gemeentebestuur zegt, kunnen we eens onderzoeken of je een cultuurhuis kunt maken op deze plek waar de Schouwburg nu staat. Om daar een bibliotheek en een kunstencentrum, beide in een nieuwe vorm. Want een bibliotheek is nu anders dan over 5 jaar. Ik denk dat je dan gewoon belt in de bibliotheek, kun je me op mijn iPad, kun je dat. Maar even om het af te ronden, want de tijd is beperkt. Gaat het er komen in Venray? Dat weten we nog niet. We zijn nu aan het onderzoeken welke raakvlakken hebben we met elkaar. Wat kun je samen doen? Wat is daardoor het inkoopvoordeel, huisvestingsvoordeel? Dat zijn we nu aan het onderzoeken. En in januari moet het college van WNW dan de raad presenteren. Nog niet uitgewerkt, maar wel is het zinvol om die weg in te slaan en door te gaan. Mooie taak voor de nieuwe Schouwburg-directeur om daarop voor te borduren. Ja. Dank u wel voor uw komst. Oké, graag gedaan. Ja. Ja, en dan wil ik aan Peter Koenen vragen om onze tweede gast te introduceren. Peter, ga je gang. 8 houten huizen in Heide. Wie gaat ons met dat plan verblijden? Wat wordt dat voor een wijk? En word je van houtbouw stinkend rijk? De antwoorden op die vragen horen we graag van onze tweede gast van vandaag. Hij is gespecialiseerd in hout, zeker weten, en hoopt veel belangstellenden welkom te mogen heten. Zijn bedrijf heet Houtkompas, zijn achternaam is Wijnands, zijn voornaam Bas. Bas Wijmans. Ja,
Bas, ik herkende je bijna niet, want normaal loop je altijd rond met zo'n hele mooie cowboyhoed, toch? Ja, ik ben vandaag incognito. Waarom is dat? Speciaal voor televisie gedaan? Ja, vandaag. Ja. Maar even, die hoed, waarom heb je die normaal gesproken wel op? Nou, mijn oorsprong ligt, ook mijn bedrijf ligt allemaal in Amerika en Canada. Daar heb ik ook het vak geleerd. En die hoed is gewoon mee teruggegaan, hetzelfde als het bouwsysteem wat we uit Amerika hebben gehaald. Want kun je ons uitleggen wat Houtkompas precies doet? Ja, we bouwen duurzaam ecologische houten woningen. Dat betekent echte woningen van deze tijd, dus erg milieubewust en superhoog isolerende werking van de woning. Dus een hele snelle en goedkope manier van bouwen. Ja, kun je daar iets van laten zien, van dat nieuwe innovatieve bouwen? Je hebt iets meegenomen, geloof ik? Nou, we zijn voortdurend bezig met nieuwe ontwikkelingen. Zo bouwen we houtskletbouw, maar ook houtstapelbouw, dus met echte dikke boomstammen. En dit is weer een boomstam waar we dus de isolatie al in verwerken. Dus een gewone boomstam die echt een top hoge kwaliteit heeft qua isolatiewaardes. En door dit erin te maken is het huis op een top geïsoleerd? Ja, je kunt hem op top isoleren, dus met één wand, weinig handelingen, weinig materiaal. Ja. Hey, houten huizen die zijn in Nederland betrekkelijk onbekend. En onbekend maakt onbemind, zeg maar wel eens. Zijn er vooroordelen rondom houten huizen waar jij constant tegenaan moet vechten? Met andere woorden, wat is het grootste fabeltje over houten huizen? Ja, nou, houten huizen is echt een begrip. Iedereen denkt inderdaad, het is een houten blok waar je in woont eigenlijk. Maar je hebt zoveel mogelijkheden. Veel woningen doen we ook gewoon aan de binnenkant stucadoren of een steen eromheen zetten aan de buitenkant. Het gaat echt om die isolerende werking van een houten woning. Of het nou houtstapelbouw of houtskletbouw is. Wat zijn de allergrootste voordelen van een houten huis? Het heeft een heel gezond leefklimaat van binnen. Dus het is een heel fijn leefklimaat om in te wonen. Mensen die in een houten woning wonen, die kan je ook nooit meer in een stenen woning zetten. Dat kan ik zeggen als bouwer, maar het is het beste om dat zelf te ervaren. Dus ik neem al mijn klanten altijd mee naar woningen die we gebouwd hebben, dat ze het zelf ook kunnen beleven. Is er ook een nadeel? Ik ken ze nog niet, maar... Dat is een wijs antwoord. Zijn houten huizen doorgaans goedkoper of duurder dan stenen betonnen woningen? Ja, ze zijn over het algemeen goedkoper als stenen woningen. Ga je een houten woning bouwen alleen om die beweegredenen, dan doe je het eigenlijk voor de verkeerde reden. En je moet echt het hele verhaal snappen en de hele filosofie achter een houten woning moet je passen. Dit is dus niet voor iedereen weggelegd om in een houten woning te gaan wonen? Nee, niet voor iedereen weggelegd, maar dat is ook omdat iedereen bij het traditionele blijft hier in Nederland. Komen ze een keer in onze woningen, dan zien ze meteen wat voor voordelen die woning heeft. Want er staat een groot project zit er aan te komen, hè? In de Hei, zoals we het hier zeggen. Ja. Daar ga je binnenkort een hele woonwijk met houten huizen bouwen. Ja. Nou, we zijn bezig met meerdere gemeentes betreft milieubewust bouwen. En de gemeente Venray was een van de voorlopers erin. En de gemeente Venray heeft ons de vrijheid gegeven om een hele straat met houten woningen te bouwen. Dus... En die zijn al allemaal verkocht? Nee, de woningmarkt zit een beetje op slot op dit moment. En daar hebben jullie dus ook last van? Ja, we willen wat bouwen, mensen willen ook wat bouwen, maar krijgen een oude huis niet verkocht of krijgen een hypotheek niet rond. Wij helpen wel mensen van A tot Z om ook in dat traject goed te kunnen laten verlopen. Ja. Hey, dat project in Heide, kun je dat eens schetsen hoe dat er dan uitkomt te zien, zo'n wijk of zo'n straat? Ja, nou, de eerste klant die we kregen, die hadden een eigen filosofie over een houten woning. Ik heb ook mijn eigen filosofie, dat hebben we als een hele legpuzzel eigenlijk in elkaar gezet. En de woning die we nou daar neer gaan zetten, de eerste woning, eind van dit jaar gaan we ermee beginnen. Dat is eigenlijk het droomhuis hoe een houten woning precies moet zijn. Dus de klant kan precies bij jou aangeven wat zijn wensen zijn, ja, en jij kan dat vertalen in een woning. Precies. Kunnen we op korte termijn meer van dit soort projecten verwachten in Venray? In Venray zijn we nog met andere projecten bezig. Maar dat is nou echt die woningmarkt, die zit nog een beetje op slot. Begint daar in de komende 2 jaar weer wat meer beweging in te komen. Dan zie je ook in de gemeente Venray meerdere projecten. Maar sowieso
de provincie Limburg en Brabant, die denken ook heel erg ver vooruit. Dus je ziet zeker meer projecten hier in de buurt omhoog komen. Nou, wij gaan in ieder geval met z'n allen in de hei kijken hoe dat eruit komt te zien. Heel veel succes daarmee. Dank je wel. Ja, en dan is het weer tijd om naar de lift te gaan om te kijken wie vandaag onze gast is voor de elevator pitch. Gaat u mee? Hoi. Paul Engelen, Quest ICT. Paul, je hebt onlangs tijdens de ondernemersvakdagen meegedaan aan de wedstrijd. Hè? De elevator pitch kon je daar opnemen. Jouw filmpje is het meest bekeken op YouTube en dat betekent dat jij vanavond hier echt in de lift mag staan. En jij krijgt 1 minuut de tijd om jouw bedrijf aan het Venrayse publiek te presenteren. Succes! Ik ben Paul Engelen van Quest ICT. Toen ik 3 jaar oud was, zat ik met mijn vinger in het stopcontact en sindsdien ben ik gefascineerd door alles waar een stekker aan zit. Tijdens de lagere school kwam ik met computers in aanraking en hier heb ik een passie ontwikkeld voor ICT. Deze passie weet ik inmiddels te vertalen in ICT-oplossingen die passen bij wat de klant wil. Naast klassieke automatisering bieden wij het MKB in de regio Venray Quest Cloud. Dit is een dienst waarbij alle gegevens worden opgeslagen op de servers van Quest in Venray. U kunt overal waar u een internetverbinding heeft bij uw gegevens en dat veilig. Een groot voordeel van deze dienst is dat er geen vast contract aan verbonden zit en dat u per maand het aantal gebruikers naar boven en naar beneden kunt bijstellen. U kunt per maand opzeggen, immers wij gaan ervan uit dat wat we doen we goed doen en dat we gaan voor een langdurige relatie met onze klanten. Heeft u een ICT-vraag? Quest heeft het antwoord. Kijk tevens op onze website www.quest.nl voor meer informatie. Nou Paul, dankjewel voor jouw elevator pitch. Peter, wil jij ons vertellen wie onze derde en laatste gast is van vandaag? Onze derde gast wilde graag komen om te vertellen over zijn toekomstdromen. Zijn bedrijf verkoopt onder meer kastjes en huizen voor vogels, insecten, egels en muizen. Wilt u vetproducten, zaden en wormen? Ga dan snel de webshop van Vivara bestormen. Maar hij doet meer, zeker weten. We mogen hem ook als jurylid welkom heten. De Venrayse ondernemersprijzen, ze komen eraan. Jan Thomassen, hoe is het de jury tot nog toe vergaan? Welkom Jan. Ja, hoe het de jury vergaan is, daar gaan we het zo meteen over hebben. Want je zit hier vanavond met 2 verschillende petten. Jurylid van de Venrayse ondernemersprijzen en directeur van Vivara. Om met het laatste te beginnen. Wat voor bedrijf is Vivara? Wat doen jullie precies? Moeilijk uit te leggen, heel erg kort. Ik zal het toch gaan proberen. Aan de ene kant, wat net al gezegd is, hebben wij een postorderbedrijf. Dat doen we in 12 landen. Dus wij leveren vogelhuisjes, vogelvoer rechtstreeks naar de eindconsument. Aan de andere kant leveren wij ook tuincentra, bouwbedrijven. We hebben ook de Efteling ingericht. We hadden ook een paviljoen op de Floriade. Ben je zelf een natuurliefhebber? Ja, als kind vond ik het erg leuk. Zo ben ik eigenlijk ook begonnen. Ik vond nestkasten ophangen, gewoon met de natuur bezig zijn, heel erg leuk. Als je iets ouder wordt, wordt dat minder. Je interesses worden toch een beetje verlegd rond die tijd. Maar ik geniet er steeds heel erg van om allerlei verschillende vogels, maar ook brede natuur te zien. En waarom is Vivara een geweldige onderneming? Kun je mij dat uitleggen? Omdat ik iedere dag nog steeds met plezier naar het werk ga en eigenlijk nooit weet wat een dag gaat brengen. Dus iedere dag is totaal anders. Wat ik net al een beetje schetste, want we zijn ook bezig in Vieringsbeek een natuurtuin aan te leggen. We praten ook met bouwondernemingen, we praten over kerstpakketten, relatieschenken, we geven boeken uit. Je bent bezig met internet, we kweken naar wormen. Eigenlijk doen we van alles wat, dus ik weet van alles een klein beetje. En eigenlijk zou je veel meer willen vertellen. Maar ja goed, we zeiden het al, je zit er met 2 verschillende petten. Exact. Je zit er ook als jurylid van de Venrayse ondernemersprijzen. Kun je eens kort vertellen, als jullie als jury op pad gaan, wat doen jullie dan? Ik doe de jury zit ik nou voor het 5e jaar in. Het leuke daarvan, eigenlijk vind ik dat je ieder bedrijf mag gaan bekijken. Het is altijd weer een eer om in de keuken bij iemand anders te gaan kijken. Je leert er zelf ook heel veel van. Je kunt de ondernemer proberen een klein beetje te helpen of in ieder geval wat hintjes te geven soms als dat mogelijk is.
Maar wezen, je bent in groepen verdeeld. Je gaat met z'n 2 of 3 ga je naar een bedrijf toe. Dan ga je, Want de jury bestaat uit 5 mensen, hè? Ja, dan krijg je een vragenlijst mee die van tevoren vast hebben gesteld. Er is een thema vastgesteld. Want wat is het thema dit jaar? Het is internationaal ondernemerschap. Dus zeg maar wat voor bedrijven we daarmee bezig zijn. En hoe ga je daarop letten dan? We hebben echt met z'n allen verschillende vergaderingen gehad om daar vragen over te stellen. Dus er wordt diep over nagedacht. Af en toe denk ik van, we nemen met z'n allen de ondernemersprijs zo serieus. Moeten wij als Vivara zijn ook meer die kant uitgaan. Want we nemen het serieuzer dan wij ons eigen werk soms doen. Dus er wordt daadwerkelijk totale vragenlijsten opgesteld met puntensystemen erbij. Af en toe wordt je zelfs een beetje aangepast indien nodig. Dus dan gaan we kijken van kloppen de punten nog helemaal volgens de structuur of moeten de structuren aanpassen. We gaan naar de ondernemer toe. We gaan vaak aan een keukentafel zitten. Soms, een andere keer zitten we in een directiekamer. Dus kan een kleine ondernemer zijn of een heel erg grote. We gaan de vragenlijst doornemen en we geven daar punten mee. Daarna komen nog een keer, de ondernemer komt nog een keer bij een bedrijfspresentatie geven. Dus er zitten alle juryleden ook bij elkaar. Dus de ondernemer krijgt sowieso wel alle juryleden en vice versa te zien? Ja. Dit jaar hebben we ook ingevoerd dat we een klein filmpje krijgen. Dus dan krijgen we meer een algemeen beeld. Ook de mensen die er dan niet geweest zijn, toch een beter beeld krijgen van de ondernemer. En het bedrijf wat die vertegenwoordigt. Ja, even voor de duidelijkheid, de jury bepaalt wie de Loek Nelissen prijs wint. Exact. En het publiek op 3 januari bepaalt wie de Rabobank Publieksprijs wint. Mag jij weten? Mag ik weten, maar ja, we moeten voor de televisie even net doen alsof ik dat niet weet, Jan. Waarom is een evenement als de ondernemersprijzen zo belangrijk voor Venray? Ik denk samenhorigheid, ook toonbaar maken wat er eigenlijk allemaal in dit fantastische gebied eigenlijk gebeurt. Ik sta altijd versteld van, ieder jaar hoor je eigenlijk weer het verhaal van, kunnen we nog wel een nieuwe, een betere ondernemer vinden, moeten we niet iets anders verzinnen. En ieder jaar komen er onwaarschijnlijk verrassende inzendingen of ondernemers naar voren toe. Je ziet unieke dingen en het wordt, ja, mijn gevoel, alleen maar leuker in plaats van minder. Ja, want het zijn 9 verschillende bedrijven dit jaar. Iedere ondernemersvereniging mag een bedrijf nomineren. Maar soms hoor je mensen dan ook zeggen, het zijn zo'n verschillende bedrijven. Is het niet een beetje appels met peren vergelijken? Wat vind jij ervan? Het is absoluut appels met peren vergelijken, maar toch komen we er eigenlijk als jury altijd goed uit dat we echt een duidelijke winnaar hebben. En ik moet ook zeggen, heel vaak een niet te voorspellen winnaar. Want je praat de ene keer inderdaad met een veehouder en de andere keer met een heel groot bedrijf. Maar toch als we naar die punten gaan kijken en naar die thema's, we trekken ons een hand terug en we hebben allemaal 1 stem om te kijken wie er gaat winnen. Toch is het altijd heel duidelijk wie er uiteindelijk de winnaar zal zijn. Want in 2005, de mensen weten dat wellicht wel of niet, was je zelf winnaar van de Loek Nelissenprijs met Vivara. Heb jij de gouden tip voor de ondernemers van dit jaar? Nee, gewoon jezelf zijn en trots zijn op wat je doet en dat is meer dan voldoende. Oké, dankjewel. Ja. Succes met jureren. Ja, en als wij 3 van deze gesprekken gehad hebben, dan hebben we altijd ontzettend honger gekregen aan deze tafel. En daarom schakelen we nu over naar de keuken en daar staat chef-kok Hans en die vertelt ons vast en zeker wat hij dit keer bereid heeft. Hans, vertel. Nou Rob, ik heb vandaag voor jullie gemaakt een voorgerechtje van wild, een hertencarpaccio met gemarineerde kastanje champignons, rucola sla, eendenleverkrullen en een truffelmayonaise. Ik wens jullie smakelijk eten. Dames en heren, dank u wel voor het kijken naar Venray in Bedrijf aan tafel. Wilt u zelf een keer aanschuiven aan deze tafel of deelnemen aan de Elevator Pitch? Neem dan contact op met Peel en Maas TV. Tot ziens. Dank u wel. Nederland gaat over op IBAN. Een langer rekeningnummer voor binnen- en buitenlandse betalingen. Iedereen krijgt hiermee te maken. Ook uw bedrijf en uw klanten. Rabobank helpt u op weg met uw voorbereidingen op IBAN en SEPA. Doe daarom de Rabo SEPA-check. www.rabobank.nl/SEPA-check. Makkelijk over op IBAN. Dat is het idee. Rabobank. Een bank met ideeën.